allemaal, welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Binnenkort is het kerstfeest en dan is het altijd leuk als je versieringen hebt die je ook zelf hebt gemaakt. Ik heb deze kleine stitcherie geborduurd en voordat ik ga uitleggen hoe ik hem heb gemaakt, laat ik eerst even zien wat je ermee kunt doen. Kijk, hij is ongeveer, nou zeg maar ruim 10 centimeter breed en ongeveer 11 centimeter hoog. Zoiets ongeveer. En nu dacht ik, als je nu bijvoorbeeld een klein tasje hebt, dan kun je hem erop naaien. En dan heb je een leuk kerstcadeautje voor iemand. Je kunt hem ook, zeg maar, op een alternatief zakje borduren. Dat is ook een idee. Wat je ook kunt doen, je kunt hem ook als kerstversiering gebruiken. Zeg maar dat je een slinger van stitcheries wil maken. Dan borduur je er nog een heleboel bij. En dan hang je die aan een koordje of aan een lintje, een lange. En dan hang je hem zo vast. En dan kun je hem zo ophangen. Als je niet zo'n ronde knijper hebt, dan kun je dat natuurlijk ook met een gewone knijper doen. Zo. Kijk, en dan, als je dat een beetje in het midden doet, zo. Kijk, dan heb je een leuke stitcherie. Je kunt hem zelfs op de hoek zo ophangen. En als je er nog meer hebt, dan heb je een hele slinger. Tot zover wat je er ongeveer mee kunt doen. Dan ga ik nu laten zien hoe ik hem gemaakt heb. Even kijken hoor. Die heb ik zo meteen nodig. Ik ben begonnen met dit lapje. En toen heb ik wat leuke andere lapjes erbij gezocht. Kijk, heb ik deze hierop geborduurd. Kijk, met allemaal rijgsteekjes, stiksteekjes, een beetje van alles wat. En een hartje erop geborduurd. En hier heb ik stersteken geborduurd. En hoe gaat nu zo'n stersteek? Nou, dat zal ik je laten zien. Kijk. Je borduurt eerst een kruissteek. Zo. En dan kom je hier omhoog. Dan steek je hierin. En dan kom je hier onder omhoog. En dan ga je hierin steken. En dan heb je je stersteek. Dus een kruissteek. En die mag best wel een beetje aan de ruime kant zijn, want je moet die andere steken er nog tussen borduren. En dan halverwege kom je omhoog. En dan ga je
hier tussenin. En dan hier omhoog. Kijk, en het hoeft niet zo perfect, want het is gewoon slow stitching. Heerlijk borduren zoals je zelf wil. Dat is de stersteek. Toen had ik een lapje met allemaal stippeltjes. Die vond ik hier wel leuk passen. En om er een beetje groen in te brengen, heb ik een bandje erop geborduurd. En op die stipjes in die rode bloemetjes heb ik dus Franse knoopjes geborduurd met wit. En toen had ik nog een leuk bandje met kleine kerstboompjes. Die heb ik hier geborduurd. En een klein hartje in het midden. En daaromheen heb ik verlengde Franse knoopjes geborduurd, stiksteekjes en hier ook nog kleine steekjes. En in het midden van dit lapje heb ik een sneeuwvlok geborduurd. En nu vergeet ik eigenlijk nog een stukje, want kijk, hier zie je een geel randje. En dat gele randje, dat komt van dit kant. En van dat kant heb ik gewoon dat bovenrandje een stukje van afgeknipt, losgeknipt. En dat kan ik dus nu ook nog even doen. Kijk. Zo kun je dus een groot kantstuk gedeeltelijk gebruiken. Kijk, die heb ik dus hier zo vastgenaaid. Die sneeuwvlok, die is niet zo moeilijk. Die is vanaf het begin, vanaf het midden, is die opgebouwd. Nou, dat zal ik ook even laten zien. Even kijken. Ik ben begonnen met 2 steken recht naast elkaar. Dus 1 steek hier en 1 steek daar. Zo, die vormen dus samen een lijn. Dan kom ik in het midden weer omhoog. En dan ga ik een beetje schuin deze kant op. En dan weer naar het midden. En dan even kijken, een klein stukje verder uit het midden. En dan een steekje naar rechts. En een steekje naar links. Kijk, nu heb je zeg maar 6 pootjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dat is de basis van je sneeuwvlok. Nu ga ik zeg maar een steekje deze kant op. En dan maak ik een veetje.
Zo. Dan een klein stukje verderop. Maak je ook weer een steekje. En dan weer zo'n veetje. En dan weer naar deze steek terug. En dan gaan we hier verder weer terug naar beneden. En dan steken we hier in. En dan gaan we hier een veetje maken. En dan weer naar de ene poot van de sneeuwvlok, zeg maar. En dan gaan we weer hier terug. Zo. Kijk, en als je dat nu bij die andere pootjes ook zo doet, 6 in totaal, dan krijg je een sneeuwvlok. Kijk, dit is het begin. En dan heb je hier die rechte steekjes en dan hier die V-vormpjes. En dat is hier ook zo, V-vormpjes. En dat heb ik dan 6 keer gedaan. En dan krijg je dus een sneeuwvlok. Kijk, hier kun je nog goed zien die kleine verlengde Franse knoopjes. Zal ik die ook nog even laten zien? Even kijken of ik nog genoeg draad heb. Ja. Kijk. Een verlengd Frans knoopje gaat als volgt. Je komt omhoog. En je hebt een stukje draad. En dan 1, 2, 3 keer, zeg maar, om je naald heen. Je houdt het draadje goed vast en een klein stukje verder steek je weer in. En dan trek je je draad aan. Kijk, dan krijg je een steeltje met een Frans knoopje erop. Dus zeg maar omhoog. En eentje verder. 1, 2, 3 keer om je naald heen. En dan een stukje verder insteken. Draadje vasthouden. Doortrekken. En dan heb je een verlengd Frans knoopje. Nou, dit was het eigenlijk. Ik heb dus wel vestonsteken hier omheen geborduurd, zodat het mooi afgewerkt is. Want een kantje was eerst de bedoeling, maar daar was niet zoveel ruimte meer voor. Want dit zit natuurlijk al vrij aan de kant.
Dus dan is een oplossing heel mooi als je vestonsteken borduurt. Dan is je stitcherie ook mooi afgewerkt. Ik hoop dat je hem leuk vond. En veel plezier met het borduren van leuke kerstversieringen. En graag tot de volgende keer.